Als het deze winter ergens tot stroomtekorten komt, zal u nooit langer dan 3 uur per keer zonder elektriciteit worden gezet. Dat gebeurt dan 's avonds tussen 5 en 8 uur. Minister van Binnenlandse Zaken Melchior Wathelet heeft vandaag ook de 29 Limburgse gemeenten opgelijst die betrokken zijn in het fameuze afschakelplan. Door defecten bij 3 van de nucleaire installaties dreigt deze winter een energieschaarste in ons land. Om een totale blackout te vermijden ligt een plan klaar om gemeenten om de beurt van het elektriciteitsnet te halen. De netwerkbeheerder Elia deelde België in 6 zones, waarvan elke zone gemeentes uit verschillende delen van België bevat. Elk van die zones wordt om de beurt en gedurende maximaal 3 uur van het net gehaald. En dat in de vooravond wanneer ons verbruik het hoogst is. Deze 29 Limburgse gemeenten zijn betrokken in het afschakelplan. Op de website van TV Limburg ziet u of ook uw gemeente de schakelaar af moet zetten.